Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Tij en Marij, het zangduo uit Tegelen. Ze zien de gouden narrenkapdragers, de LVK-winnaar en plakkers van het geleefde veldboeket. Deze hechte muzikale samenwerking begon ruim 30 jaar geleden heel gewoon en ongedwongen als Theo Sturme en Marijke Verhaag. Op een gegeven moment waren het lui meisjes die in een boetezitting reden en hier zien ze Tij en Marij. En ineens waren Tij en Marij geboren. En dat bekte beter en ik ging vroeger kapot als mijn pedoem van de Ruiver. Waar is Tijke, zei. Dan dacht ik dat ik was wel eens onder het toffelkleed gekropen. En hoe vind je het heerlijk, Tij en Marij? Dames en heren, we gaan nu aankondigen voor u een liedje van Suzanne en Piet van Bree. En het wordt gezongen door Tij en Marij. En het heet Als nou een sterke was, Tij en Marij. Als du een sterke was en ik de boom, wat zullen we dan samen scholen aan de hemelstoom? En zullen we, wat nemen ze hier erbij, in Polonaise Euvelwolken komen. Ze zeiden altijd, hij is wel leuk, maar hij is toch zo'n stief. Ja, ik stond altijd stief van de zenuwen. Ik heb dat ook moeten leren en door heel veel jaren passeren. Er wordt ook wel eens gezegd van, nou, ik vind toch, Marij, doe toch eens een leren box aan met zo'n leren hesje met flink wat er bovenop. Huh? En dan dacht ik, ja, dat had ik niet, maar dat kan ze maken. Ja, vandaag wel. Is niet meer zo duur, Dat ik dacht van, ja, maar dat past toch gar niet bij mij. En daar kwamen we dan ook wel heel gauw achter. Zo van, we moeten de dingen wel doen wie we ze zelf voelen en wie we ze heel willen doen. We willen dicht bij onszelf blijven, want anders werkt het niet. Want als het weekend is, begin ik helemaal feest. We zuzen van die bodybuilder-foto's. Dan heb ik van die, had ze den tijd met die kussen, die vullingen in de schouders. Maar wat leuk is, ik bedoel... En die broekpakken had ze zich ook... Ja. Nou, ik geloof wel dat ik altijd wel binnen tijd wel, maar als ze achteraf die foto's zuust, dan denk ze, heb ik er zo rondgelopen, man. Ik ben echt ademweer, joh. Ja. Boah. Toch? Nee, dat vind ik niet. Ja, nee, maar dan. Nee, Ik vind het niet. Jawel. Dat gaat niet waar. Als deze eieren dus wisten Trouwens, ze meer en er gaan is ook terugkijken dan niks mis vroeger. mee als dat zo zou zien, Oké. maar dat kun je bij mij een beetje negatief overbestichten bedoeld, dat vind ik echt niet. Nee, dat is een verrijking alleen maar. Oké. Toch? Prima. De Haandel in Tegelen, ook geweldig. We Met wisten, knotje. Ja. Het eeuwigdurende knotje. Toch? we wisten niet wat er toen overkwam. Hier, echt. ik trek nog of de kleien goed zitten en... noem het Ja, maar. toen zoet ook nog alle schrijvers op de bühne en dus de muziek en de tekstmakers zoet op de bühne. Want toen ging het, toen is het eigenlijk met 3 man. Oh, en die pasjes, joh, daar waren we tot op de dag van vandaag. Wat we overigens nu... En toch, we deden het vanzelf. Er zijn ook nog groepen die doen de pasjes in studeren op elkaar. Daar wordt niks over gezegd. We deden het gewoon Ja, in maar dat was zichzelf. in de- En we worden meteen gedoodvonnis tot dit soort... als we ze maar tegenkwamen. dat komen we nog wel eens tegen. Hè? Dat mensen zo doen, terwijl we het eigenlijk al, voor mijn gevoel al jaren niet meer doen. En dan laten we Tegelen winnaar is geworden van het Limburg Vastelavondsledersconcours. Het is helemaal aan me voorbij gegaan. Ja, vind ik ook, ja. Er is ons veel te veel in de beginjaren allemaal aan succes komen toe. Wij was ze dus eigenlijk achteraf toen niet zo beleefd. We gingen ook weer merken dat mensen, en ze hadden niks tegen ons zo van we moeten eugnetisch, maar dat mensen zeiden van alweer Tij en Marij. Dus dat hebben we op een gegeven moment ook gewoon inzien. Marij eerder als ik. En klappen oesten weer in de hand.
het Afrikaans van deze tijd en ik vind het een geweldig evenement. Maar oké, op een gegeven moment kunnen moment dat ze er afscheid van moesten nemen. Vroeger was alles beter, toch? Dat zeggen alle oudere mensen. Hè. Vroeger was alles beter. Dat is niet zo. Hè. Dat moest ook mij gewoon in een tijd. Nee, maar, we hebben er een hele leuke tijd aan gehad. Nee, en dat paste toen. En soms denk ze, mocht deze tijd iets meer nog in zich hebben van de waardevolle dingen die het destijds had. Er mocht ook wel eens wat meer aandacht gewoon naar iemand die het lied gemaakt heeft. Ja, het was spontaan voor mij. Het is nu geregisseerd, maar dat is logisch. Er is televisie bijgekomen. In de eerste 10 jaar volgens mij en was... oudere mensen neulen ook. Ja? Ja. Als de dag weer eens versleten is, als ik door u verdreurig is, dan kijk eens nog dat veldboeket van mij. Ik heb een bandtoes gekregen met de arrangementen en alles erop en eraan. En? Jawel, ja, dat is best wel leuk geworden. Alleen dat veldboeket, zeg ik, daar hebben ze mij nog een misselijk urgeltje in gezet, hè. Ik heb een veldboeket geplukt, dat staat in bleu, alleen voor dich. Een klaverbleedje van geluk, dat zoet er niet, alleen voor dich. Als Hannelore Winter er niet was geweest, was het prachtige liedje er niet geweest. Zo simpel is het. Dus ze verdient... Het item is zich aangedragen. Ze verdient lof. Ja, dat deed het ook ze nog heeft me van... toen gevraagd van, waar zou je dan hier een liedje over hebben? En toen zei ik, het wordt soms zoiets gezocht. Kan er niet eens een liedje gemaakt worden over de alledaagse dingen? En toen zei ik, maar wat bedoelt ze daarmee? Nou, ik ben iemand die al heel gelukkig wordt van inderdaad hele basale kleine dingen. Ik vind het heerlijk een vers gemaaid gras te ruiken of de eerste stappen in verse sneeuw te zetten, wat dan ook. En ik weer blij van veldbloemen. Met een kusmoer die dich vertelt, ik heb geluk voor dich besteld. We hadden een cd-presentatie, want we hadden een nieuwe cd gingen we uitbrengen. We moesten een foto maken en we wouden die foto in een kasteel wat net opgeleverd wordt maken. En ik weet nog dat we allerlei eigen attributen, een oude radio en et cetera, als achtergrond wouden hebben. Dus hij kwam aanrijden en vanuit mijn kelder kwam er een hoop in de auto gestouwd. Ja, dan is het, kan ze erop wachten dat ze de week erna in tegelenhuurs van Marij is toen weg, want het heeft een auto ingepakt. De logische vervolg is dat ik bij Tij ga wonen. En dat Walter van mij op zijn werk huurt. Hoe de dorp, weet ik niet wie voor kilometer bij Jos vanaf van. Volgens mij was het Len. Nu moet ik dich dat toch eens vragen. Dan heb ik toch gehuurd dat Marij zwanger is. Zei Walter, ja, dan denk ik dat ik het toch wel moest weten. Ja, nee, misschien niet, want het is van Tij. Ook dat nog. Maar Thomas een dikke huiding kreeg. Doet zien ding, dingeling, dingeling, wat gewoon en zing, dingeling, dingeling. Wij kiezen van zijn leven, van leven nooit genoeg. Maar voor de duidelijkheid, je gaat niet met elkaar. Wel zeker, we begonnen met elkaar zingen. Al 30 jaar. En we begonnen ook af en toe met elkaar eten. En ik ga zelfs wel eens mee op vakantie met z'n drieën. En ik durf de mensen nog niet eens te zeggen dat er nog 2 uurtjes gepoetst zit bij mij in huis. Tegen betaling. Ook dat nog. Het is wat we leven, van leven nooit genoeg. Nee, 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 nee. Het is wat we leven, van leven nooit genoeg. Doet in ding.